Ja, jammer. Jammer dat het nooit zo bijleidt, terwijl het zo'n mooi plekje is voor Eerstrum zo belangrijk. Ik zie gewoon smarrige oude eerste bedrijfsterrein. Hoe zie je de Eerstrumers hiernaar? Ik zie dat oors, want er binnen in Eerstrum een protte mensen die hadden werken. En dit was echt heel belangrijk voor Eerstrum. Ja, en uiteindelijk nog, want vanuit Dokkum, we komen er alle dagen langs en we fietsen er langs. En we hadden er een mening over en we hadden wat fantasieën bij. Dus het bleef een belangrijk plekje. En het is echt een baken voor Eerstrumers als we even op vakantie geweest binnen of zo. En we zeiden van, we zijn er haast ver, dan zullen we de tour. Van de andere kant uit zocht boerman Jelle van der Zwaag al zo'n 1950 naar de toer. 10 jaar lang bakte hij stenen in het fabriek. Maar voor die tijd struinde hij direct al om. Toen we van de jongens waren, dan brachten we hier een brood op het steenfabriek. Ja. En ik wil op de oven mochten we ook wel komen. Dat ze dan die stookten. En dan... Daar zie je het in jouw boppen op. Dan zit het er bovenop. Het is warm om de voeten, net. Dat werd warm. En dan zagen we bij de jas, dan zagen we nou die rappels die leiden bij de boeren, die zagen we dan op. En dan vregen we de stoker of we die rappels om de potjes heen leiden mochten. Dat vonden we niet te lekker. Dus zo zie je hem te eten hier bovenop de Nou, oven. dat cool. Ja, echt dat cool. De cent zou wel opbaren, hè? Ja. En verder weet ik het ook niet, ja? Maar wat vinden jou ervan? Dat het er nou zo bij leidt? Nou, dat is verschrikkelijk. Ze moeten het maar eens opknappen, zou ik zeggen. Dat vindt de Stichting van Industrieel Erfgoed in Friesland ook. Want het gaat om een rijksmonument. De meeste van dit soort fabrieken die binnen verdwenen. Die binnen het meer. Dus het is een van de enigste die er nog binnen. Zeker in Noord-Nederland. Ik denk dat in eerste instantie het echt restaureren worden moet. Voordat de piep in elkaar stort. Want het zou echt schande wezen dat die piep verdwijnen zal. Dat mij net. Als er echt wat gebeuren zal, hing het van de eigenaar af. Jammer genoeg wil hij us net te woord staan.